Wat kun je zeggen op een dag, wie het nog maar, en ze moesten nog al heel veel dingen verwerken. Maar ik vond, zo'n de omstandigheden, dat het redelijk ging. Maar dat is maar heel beperkt. En ze winnen natuurlijk correct, zoals iedereen, maar heel soort vragen ondergang. En ja, mensen zijn in zo'n situatie gewoon verdwaasd, leven in een roes. De ouders zitten boven dat in hoe het nou met het boerenbedrijf komt, dat al eeuwen in de familie is. Het politieonderzoek in het huis van Jasper S. en zijn gezin is al rond. De allemaal is nog wel aansluiten voor al het verkeer, maar wordt in de ring van de dij waarschijnlijk weer vrij jong. Het dorp beziekt intussen het gewone leven weer op te pakken. Ik kom wel weer verder. Dat is maar alles. Je pakt het weer op. Ik ga met verder, je pakt het treat weer op. We hebben bijvoorbeeld zaterdag gewoon weer Sinterklaasfeest. De band die willen graag ik verder. Dus wij gaan er gewoon weer terug. Sneun komt Sinterklaas gewoon aan. Sneun komt Sinterklaas gewoon aan. En dat jet ik zo. Voor de 850 inwoners van Oud-Woud weer een speciale bijeenkomst Berlijn. Met onder andere het IPB ministerie, politie en de gemeente. Wij willen daar iets vertellen. Hoe het helemaal net zo vol is, geen nice. Maar wel wat vertellen hoe dat al tot stand komen is. En hoe men komt is deze verdachte. En dan is het ook vooral de bedoeling dat er wat reacties komen kunnen. En dat we dat maar ook delen kunnen. En dat, zo proberen we dat te doen.